Merhaba oksijenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. İlginizden dolayı çok teşekkür ederim. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü sanatçımızın ismi Marianne Nijhuis. Marianne'nin çalışmaları bireysel bir yaklaşıma sahip ve çok yönlü bir sanatçıdır. Eserlerini gören hiç kimse onu asla unutmayacaktır. Çünkü çalışmalarında dikkati çeken tarz bireysel ve bağımsız oluşu. Yaptığı sanatta boyamak istediğinin özünü yakalıyor ve içinde büyük bir duygusal yük barındırıyor. Eserleri genellikle çocukların çalışmaları gibi saf ve özgün ve bir yerde öğrenemeyeceğiniz bireyselliğe sahip. Marianne çalışmalarını etrafına bakarak oluşturuyor. Aslında şöyle de diyebiliriz. Marianne her yerde güzelliği görüyor ve bunu bize çalışmalarıyla yansıtıyor. Bu çok yönlü sanatçı yalnız Enschede'nin şehir manzaralarını değil, aynı zamanda hassas kuş resimleri de çiziyor. Motivasyonlarının neler olduğunu, nasıl sanatçı olduğunu ve bunun ona neler kazandırdığını az sonra kendisinden öğreneceğiz. Ja, Marianne, we staan bij een schilderij die voor jou belangrijk is. Ja, mijn verhaal begint ook in Den Haag als kunstenares. Ik was vanuit Hengelo eerst van Enschede naar Hengelo en van Hengelo naar Den Haag verhuisd. En ik liep bij de Bijenkorf achter, bij de gedempte gracht. En daar zag ik prachtige schilderijen in een raam. En die bleken van Ralf Prins te zijn. En ik dacht van die man wil ik les. Dus ik heb aangebeld. En hij was niet thuis. Toen heb ik de naam opgeschreven. Toen heb ik hem gebeld op de telefoon. Want toen was er nog een telefoonboek. Dus toen heb ik hem gebeld. Ik zei zo en zo. Hij zei, oh nou dat is leuk. Spreek hem even af dan en dan. En neem maar mee wat je nu gemaakt hebt. En oké, een gesprek gehad bij Ralf thuis. En hij heeft dus gekeken wat ik gemaakt had. En hij zegt, nee dat is goed. Ik wil je wel lesgeven. Ik zie hier wel talent. Oké. Ik was heel blij. Toen heb ik privéles van hem gehad. Want het bleek dat hij was op hoge leeftijd, 80 jaar. Het is een hele bekende kunstenaar. Achteraf bleek, wist ik ook niet. En zijn werk hangt over de hele wereld, ook in het MoMA en in de Verenigde Staten. Het is ongelooflijk, dat wist ik allemaal niet. En anders had ik vast niet aan durven bellen. Goed. Ik heb een privéles van hem gehad en van daaruit ben ik naar de Koninklijke Academie gegaan, een jaar. En daarna naar de Vrije Academie in Den Haag, aan de Paviljoensgracht. Dat werd geballoteerd door Bob Bonis en ik had niet dit schilderij, want dat is het laatste, maar het is wel in Den Haag gemaakt, dit schilderij. Oh ja. Ja, het is voor mij een belangrijk schilderij. Het geeft een gevoel van vakantie, vrijheid, blijheid. Weer wat ik had heb in Zwitserland toen ik daar ooit met vakantie was. Oh ja. In een soort berghut. Dat was allemaal bruin hout en zo. En ik keek 's morgens naar buiten en ik zag zo deze lucht en stralende zon. En nou ja, die bloemen heb ik er zelf bij gedaan. Dit kwam als herinnering terug en toen ik in Den Haag was, toen heb ik dat geschilderd. Marianne, kun jij ons iets vertellen over de thema's die jou interesseren in jouw werk? Ja, dat is licht. Licht en lijnen. En ik ben ook heel erg geïnspireerd door de impressionisten. Ik ben een groot fan van Vincent van Gogh al vanaf klein meisje. Mijn buurvrouw boven die had een print aan de muur. Dat was toen de tijd heel bijzonder. Niet echt hoor, dat was een kopie. Maar dat dat überhaupt in een woonkamer hing, dat was in die tijd toch wel heel bijzonder. Ja. En ja, daar ben ik het licht. Het licht pakken, sfeer pakken. En Ralf Prins die heeft mij leren kijken vooral. Omdat, dan denk je kijken, ja kijken. En het is niet alleen maar kijken met je ogen, maar het is kijken met je hart en met je gevoel. En dan zie je andere dingen als wanneer je oppervlakkig kijkt. Hij heeft mij dat echt geleerd om
echt naar dingen te gaan kijken en dan vanuit het kijken op papier te kunnen zetten in een schets. Je zei net dat je geïnspireerd wordt door Van Gogh, hè? Van Gogh was ook een expressionist, hè? Veel gevoel, want je zegt ook, hè? Niet alleen kijken door waar te nemen, maar ook kijken door te voelen. Rechtsboven zie ik een werk van jou. Kun jij iets vertellen over dat werk? Ja, dat heb ik pas geleden gemaakt. Dat zijn zijsprongen, want mijn lijn heb ik uiteindelijk hier in Enschede gevonden in de stadsgezichten. En die zijn een hele serie van, ik heb ook heel veel gemaakt op verschillende plekken. Die heb ik allemaal gezien, die gebouwen, want anders kan ik ze niet echt goed schilderen. Want ik pak, dat is ook wat Vincent doet, hij gebruikt kleur om sfeer en gevoel weer te geven. En dit is sfeer. Dit is sfeer in inkt en binder en water, heel veel water. En daarna maak je toetsen met inkt, met een penseel. En daar heb ik gewoon bloemen. Dit waren kamerplant, prachtige bloemen. Waren heel fel paars, maar in de loop der tijd verkleuren ze, maar ze zijn nog steeds prachtig. Toen werd dit werkje en eigenlijk wil ik het nog groter uit gaan werken, deze manier. Ja. En het is weer iets heel anders dan gebouwen, omdat ik iedere keer toch andere dingen maak dan gebouwen. Ik ga iedere keer in een andere techniek, in een ander materiaal. Ja, wat ik merk dus, je experimenteert ook veel met je schilderijen. Ja. Het zijn wel twee verschillende natuurlijk experimenten, maar je wilde daar iets over vertellen. Ja, omdat ik dit zo nog steeds mooi vind. Dit hangt al 10 jaar aan de muur en het verveelt me geen moment. Het is ook gebeurd in een moment en het is met een soort cement en met verf en het zijn vogels en vlinders zie ik erin. En de kleuren en zo, die zijn, ja dat kwam, als ik aan het werk ben, die kleuren komen vanzelf, toevallig. Ik meng nooit kleuren. Het gaat allemaal terwijl ik aan het werk ben. Dus het gebeurt allemaal op het doek. Het gebeurt allemaal op het doek. En het doek is ook de baas. Ja. Ik ben in het doek als ik aan het werk ben. En het doek zegt ook stop en dan moet ik stoppen. Of dat nou hier is, of dat nou met die is, of dat het een stadsgezicht is. Het doek zegt stop. Het doek is de baas. Van de ene kant zie ik eigenlijk dat jij een beetje materie schildert. Je hebt eigenlijk wel twee werelden. Hè? Aan de andere kant stadsgezichten. En ik ken jou eigenlijk van Enschede Mooi, hè? Van die stadsgezichten. Dus hoe leg je die verband met die twee werelden? Ja, er is alleen maar een verband in mij. Het is niet echt verschillende werelden. Omdat overal waar ik dus mee bezig ben, en dat komt mij nu door het verhaal met jou duidelijk. Het zijn de kleuren, gewoon, die of die of die. Maar het zijn sferen. Het zijn sferen die ik op het doek wil brengen. Wat ik erbij voel. Toen ik hier stond bij die boom op de Klokkenplas, dat geeft een bepaald gevoel. En die sfeer onder die boom, die wou ik op het doek brengen. Het is gelukt. Hoe ga je te werk? Ik schets de plekken of ik maak een foto. Maar een foto is voor mij moeilijker. Want dan heb ik meer stadia voordat ik eindelijk daar ben. Ja. Als ik schets, dan is mijn eerste stap op het doek. En dan is het gelijk goed. Ik zie opeens van stadsgezichten, van materie schilderen. Zie ik ook nog eens portretten. Kijk. Oh ja. Zelfportretten. Dat komt door mijn kunstgeschiedenis bij de BIEB cursus van Artemisia. En dan blijkt dat al die beroemde vrouwen vanaf de middeleeuwen tot nu altijd zelfportretten hebben geschilderd en getekend. En toen dacht ik, goh, dat is toch wel heel bijzonder. Ik denk, dat ga ik ook eens proberen. En toen heb ik een heleboel zelfportretten van mijzelf dagen achterin getekend. En het begon met die, dat was de eerste. En nu ondertussen heb ik een portret van de burgemeester getekend, van Onno van Veldhuizen. En daarna kwam Pieter Omtzigt en dat is, weet je toch ook alweer,
Jan Kramer. Oh ja. Dit is echt een totaal ander pad. Wat zoek je in een portret eigenlijk? Nou, ook sfeer. Dit is van Pieter Omtzigt. Ja. Ja, je hebt veel vogeltjes getekend. Wat voor vogel is het eigenlijk? Het is van een foto uit een boek. En dat was in de coronatijd. En daar heb ik heel veel thuis gezeten. Ja, dit zijn kleine vogeltjes. Kijk, dit is fantasievogeltje. Daar heb ik geen idee. Wat betekent vogels voor jou eigenlijk? Heeft dat een betekenis of Vogeltjes vrij. vrijheid? Ja. Ik weet ook dat jij zo af en toe, zie ik jouw werk dan voorbij komen met paspoppen. Wat voor fase is dat in jouw werk? Dat was in Oud-Beierland. Ik kreeg van een herenmodezaak allemaal paspoppen die ze wegdeden. En die heb ik opgehaald. En toen kreeg ik van een buurvrouwtje een vrouwelijke paspoppenbuste. Die ze dus ook wegdeed. Ze zegt, maar jij maakt er mooie dingen van. Dus toen kreeg ik die. En deze heb ik met een oud doek, wat echt uit Indonesië komt, wat mijn vader meegebracht heeft vandaar. En ja, die ogen en zo is de geschiedenis, die oogjes. Is geschiedenis van vroeger, nu tot nu en verder. En de bloemen, ja, het is allemaal, bloemen zijn hoop voor mij. Maar ik ben ook eigenlijk benieuwd, wie is Marianne dan? Dat weet ik zelf ook niet precies, eerlijk gezegd. Ik probeer goed mens te zijn en niemand kwaad te doen, opzettelijk. Ja, ik ben gewoon een burger en kunstenaar. Ja, het zijn twee mensen in elkaar. En vroeger had ik daar last van, want dan dacht ik van wie ben ik nou? Maar dat is samengevloeid in de loop der tijd. En nu is het oké. Ja, hoe denk je over kunst? Want je zegt van, vroeger moest ik een onderscheid maken tussen burgerschap en kunstenaar zijn. Maar hoe sta je nu erin? Ja, ik ben één geheel geworden. Door alles wat ik meegemaakt heb en in mijn leven en alles, op kunst en in mijn privéleven. En nu is het samengekomen in één persoon. Dat zie ik in jouw schilderijen veel. De kleur, de emotie die je geeft mij een heel prettig gevoel. Ja, dat is fijn. Ja, zeker. Maar ik weet ook dat jij veel projecten hebt gedaan, waaronder ik jou ken van Mooi Enschede. Ja. Ook heel felle kleuren. Maar hier zie ik ingetogen kleuren, wat meer, ja, andere kleuren gebruik. Ja, ik ben ouder geworden. Ik ben een beetje milder geworden, denk ik. Ik ben weer terug in Enschede. Ik ben heel blij. Ik ben hier geboren. En mijn roots zijn echt hier. En ik ben heel blij, echt zo blij dat ik weer hier ben. Ik ga ook nooit meer weg. Maar wat betekent Enschede dan voor jou? Thuis. Thuisgevoel eigenlijk. Thuisgevoel. Ja, het gevoel dat je hier hoort. Op deze plek.